hele dag zwermen bomwerpers aan en af. De lucht was een beetje mistig. Brandsmoor noemden de ouderen de lucht. In elk geval, de tijd dat wij voortdurend omhoog stonden te staren was al lang voorbij. Toen we plots, omstreeks 1:15, een verdacht geluid hoorden. We sprongen buiten want we wisten dat er iets aan het gebeuren was. Zuid boven ons zagen we 2 vliegtuigen in moeilijkheden. Eén ervan was de helft van zijn staartstuk afgerukt en daaraan ging hij ze slingeren. Het vliegtuig kwam om zijn as te tollen met zijn kop naar voren. Naar beneden gedonderd. Het tweede toestel vloog nog een tijdje in horizontale richting. We zagen 4 parachutes verschijnen. En onmiddellijk na de 4e parachute kantelde het vliegtuig en rechtop tollend en brullend kwam het ook wentelend om zijn as naar beneden. Door de tollende beweging van beide vliegtuigen was er geen enkel bemanningslid nog in de mogelijkheid de vliegtuigen te verlaten. Met ontzetting staarden we naar de alsmaar groter wordende toestellen, waarvan het ene de indruk gaf dat ze dichter bij ons het beter zou vallen. Toen zagen we ook dat het een gestuurde parachute achteraan ging slingeren. Zij scheiden zich ook af en aan die parachute dwarfde duidelijk zichtbaar een lichaam.